Ik denk dat het collegeprogramma als geheel is door de kiezers in ieder geval zeker niet weggestemd, maar eigenlijk wel ondersteund. Dus dat is voor het college als geheel denk ik wel een compliment. De Partij van de Arbeid heeft een hele zichtbare campagne gevoerd, CDA ook. En die twee hebben dus ook allebei gewonnen. We gaan nou van 11 naar 12. Dat is een geweldige uitslag voor u. Dus ik ben uiterst groen. Ja, ik ben verslagen. Het is fantastisch. Ik had het net verwacht. En er zijn mensen die hebben gewoon verslieten ons, hut en zo rond. En het is echt, ik ben heel blij mee. Ik trek de conclusie met het nationale regeerbeleid nog niet. Het gaat ook wel geteld om 1 zetel. Soms een aantal 100 stemmen. Ja, en dan vind ik nog te vroeg om de conclusie te trekken. De opkomst is bijzonder slecht. Ja, daar kunnen wel kiezers van ons tussen zitten. Dus ja, ik vind het betere koffiedik kijken waar het nu precies aan ligt. We zijn hartstikke tevreden, want het is een fantastisch resultaat. Het is echt een jaar of 12 geleden dat het CDA de tweede partij hier in Leeuwarden was. We hebben echt veel meer stemmen gehaald, ook in percentages, dan de vorige keer. We hebben nog een lijstverbinding met de ChristenUnie. We horen vannacht of daar nog een restzetel aan verbonden is. Maar al blijft het op 5 zetels en tweede partij, dan kan ik niet anders zijn dan hartstikke trots op dit resultaat in deze tijd. Wat opvalt is dat de Partij van de Arbeid het hier toch goed heeft gedaan, vind ik zelf. Blijft toch veruit de grootste partij in Heerenveen. Tegen de landelijke trend in denk ik dat ze iets gaan winnen. En verder valt hierop dat er 3 partijen zijn die eigenlijk op zo'n beetje 4 zetels gelijk zijn. Wij nou voor het eerst in het college zitten. En dan kerst eigenlijk wel verwacht je van, omdat toch in deze tijd maar toch een aantal impopulaire maatregelen nemen. Nou, dan kan het gebeuren, dat is toch wel denk ik weer te bek is. En daarom ben ik wel heel blij dat we in ieder geval gestabiliseerd binnen. En dat we zelfs nog een hele lichte winst pakken hebben. Hier binnen, Likas, in de Friese Maarten, elke is in die oud. Ja, net opvallend, dat had ik wel verwacht, want ik ging Uzwen zeker Rutte verwachten. Waarom? Nou, ik heb toch gewoon verwacht, er valt een godvrije landelijke partij en dat is oer. Maar ik ben bang dat de legere opkomst, dat de mensen die twijfelen, die binnen net komen. En dat ze twijfelen en ze komen wel, dan stemmen ze op een lokale partij en die mensen hadden net west. Het is een nieuwe gemeente, we staan voor een hele soort moeilijke zaken, bezuinigingen, alles, de hele rie die met iemand past worden. Dus een brede coalitie zou wel voor de hand liggen. Ben je eigenlijk teleurgesteld, blied, gelukkig of wat is eigenlijk de stemming van het PvdA? Nou, ik zal eerlijk zijn, ik had hier vooraf eigenlijk geen beeld bij. Ik vind het hele moeilijke verkiezingen. Het is een gemeente die aan het fuseren is. Er spelen allerlei zaken mee met deze uitslag. Ik vind het een bijzondere uitslag. Voor ons, maar ook voor de andere partijen. Er zit een groot verschil. Dat zijn signalen, daar gaan we mee aan de slag. Je bent er weer bij en dat is eigenlijk de inzet van deze verkiezingen. Precies, ja. Wij willen verantwoordelijk wezen in deze gemeente en dat is lukt. En als we nog misschien 2 krijgen hier, dat hier boven verwachting wees, dan zijn we nog blijer geweest dan we nou binnen.